Ja. Wil jij dit hierom doen? Nou, ik weet... Ook het maken. Dat kan toch? Filou, maar vind jij het goed dat Tijn dan en de auto en de kinderwagen heeft? Nee, dat vind ik niet goed idee. Wel. Nee. Wel, dat wil ik. Nee. Maar dat wil ik. Nee. Wel. Nee. Wel. Nee. Wel. Nee. Wel. Nee. Zo. Wel. Nee. Wel. Nee, ik wil niet. Ik wil niks meer horen over jou. Mama. Ja. Ik wil een knoop maken. Ik heb die. Ik heb die. Ik heb die. Tijn. Maar Filou doet nog over. Nee, maar nu ga ik eventjes...